Er komt een kunstwerk van €30.000 bij de Bonkeveert, bij de finish van de Alvesterdetocht. Nou zit er een Lieds pijltje als symbool voor de eind van de tocht. Dat plakt mij wel wat prominenter. Daar stemmen joet ik de leden van de Alvesterde Vereniging mij in. Bij de bonken, bij de finish, er staat een heel iets pijltje om te zien dat er de finish is. En wij zeiden, nou, zou het nou net mooi wezen om voor 2018, dat er toch een hele soort gebeurt in de provincie, om dan daar wat nijs te zetten, wat meer inspiratie houdt, wat er wat meer tot doet. Nou, en dan heeft het gauw een bedrag van €30.000. Dus we hebben leden vregen €1 per lid, €30.000 totaal. En men heeft er maar instemd. Dus we zullen zien dat we daar wat moois van maken. We hebben de eigen leden vregen om daar maar ideeën te komen. 2 leden droegen als ludieke protestactie een helm, als reactie op de verplichte helm bij een Alvesterdetocht. Ik ben niet tegen een helmplicht, maar wij zijn tegen het verplichte karakter van de helmplicht. En dat heeft te maken met een beetje eigen verantwoordelijkheid nemen. Want het volgende kan gebeuren, dat we met een zwemband om moeten schaatsen, want je kan door het ijs heen zakken. Het besluit van het bestuur stiert vast, zoen het aantal rieders dat hersenletsel oproemt bij een Alvesterdetocht. Wel is er nog ruimte voor discussie over het type helm dat opmat. 30.000 helmen of 24.000 nou in één keer, ik denk dat ze er net eens binnen. Zeker net de gecertificeerde en de goedkeurde. Dus wij zijn daar gaan we wel even makkelijk mee om. Een goede fietsershelm, een goede skihelm, dat ken ik. Er is wel een ondergrens, het moet wel een helm wezen die het dat doet. En dan zeggen ze, oké, mooi doen, je krijgt de stempels en dan doe je het kruisje, maar die helm moet wel op.